Minister Edith Schippers over depressiviteit op de meest deprimerende dag van het jaar, Blue Monday. Prins Constantijn is net terug uit Amerika met de beste Nederlandse start-ups. Zoals dit raam, je kan er doorheen kijken en het kan energie opwekken. Joost Vullings over het cordon sanitair rond de PVV. En Filemon Wessling die het uitzoekt of hij autistisch is of niet. Welkom bij INEC. Welkom, welkom ook aan mijn gasten hier aan tafel. Fijn dat jullie er zijn. We gaan eerst naar het nieuws van vandaag. En dat is nieuws van vanavond. Goed nieuws ook, want zojuist is bekend geworden dat de dader van de aanslag op een nachtclub in Istanbul is opgepakt. Het gaat om een man uit Oezbekistan, waarvan een paar dagen voor de aanslag deze video verscheen. De man is samen met zijn zoon gearresteerd in een stadje in het westen van Turkije. Bij de aanslag op de nachtclub kwamen 39 mensen om het leven. Nou, mevrouw Schippers, dat is een heugelijk nieuws, zou ik zeggen. Zeker. Ja. Ik heb altijd het idee dat als er zoiets groots gebeurt, als het niet binnen een korte tijd wordt opgelost, dat de kans steeds kleiner wordt dat het opgelost wordt. Dat schijnt wel zo te zijn. Maar ik moet zeggen, ik ben geen expert. Maar het lijkt mij ook moeilijker om het dan nog terug te vinden. Ja. Iemand heeft ook meer de tijd om verder weg onder te duiken, et cetera. Ja, ik weet dat jij meer thuis bent in de Haagse politiek dan de Turkse. Maar met alles wat er in Turkije speelt en de instabiliteit in het land, lijkt mij dat dit belangrijk is voor het bestuur in ieder geval. Ja, dit is altijd goed. Ook voor het leiderschap. Het is zo, hoe langer zo iemand op vrije voeten is, hoe meer kritiek er altijd komt op de overheid. Ja. Dus wat dat betreft is het ook fijn voor Turkse autoriteiten dat hij gepakt is. Ik weet nog niet of het echt de dader is. Dat moet natuurlijk nog blijken. Daar is meer verwarring over geweest in het verleden, inderdaad. Ze hebben wel deze man te pakken. Ik zag net een foto van hem op internet. Kort na zijn arrestatie. Hij is wel geslagen, zullen we maar zeggen, tijdens de arrestatie. Maar dat is overduidelijk deze meneer. Maar of hij het ook echt is, dat is nog niet echt bevestigd. Dat gaan we de komende dagen zien, denk ik. Op een school in Den Bosch heeft een docent zelfmoord gepleegd door van het dak te springen. En dat gebeurde op het moment dat veel leerlingen net op school aankwamen. Het heeft een enorme impact in de school, kunt u zich voorstellen, op leerlingen, op ouders, op de naasten van onze collega. En we zijn onmiddellijk aan de slag gegaan en op heel snelle wijze ondersteund van verschillende kanten. Ja, het is een treurige dag. Dit is vooropgesteld verschrikkelijk voor die man zelf, voor zijn familie. Maar ook, denk ik, tenminste we hadden het erover op de redactie, iedereen is geschokt dat het op school gebeurt. Ja, dat was wel ook mijn eerste gedachte. Van, kinderen hebben het gezien. Dat is natuurlijk al vreselijk. En ik verplaatste me ook een beetje in mezelf vroeger. Dat ik dacht, je zou maar ook nog die man eens een keer per ongeluk gewoon gepest hebben. Of een keer een rotopmerking hebben gemaakt in de klas. Ik wil niet dat je die man het leven zuur hebt gemaakt. Maar ik kan me voorstellen dat je dan als leerling gelijk een enorm schuldgevoel hebt. Van, oh jee, misschien ligt het ook aan mij of aan mijn klas. Dat maakt het natuurlijk nog dramatischer dan het al is. Ja. Ik hoef niet te vragen, denk ik, of u geschrokken was toen u het hoorde. Nee, maar dit is natuurlijk ook niet iets rationeels. Dus deze man heeft ook niet waarschijnlijk bedacht dat hij het daar zou gaan doen. Nee, als je dat al bereid bent te doen, dan ben je al zo ver van de norm af. Dan ben je heel ziek. Ja. En dat is, dit is natuurlijk ongelooflijk drama. Want je ziet heel veel dingen op tv ver weg. Maar als je dit voor je ogen ziet gebeuren, dat geeft wel een tik aan zo'n school. Met nog een paar dagen te gaan tot de inauguratie heeft Donald Trump zijn visie gegeven op de relatie met Europa. Dat deed hij in een dubbel interview met The Times en de Duitse krant Bild. Trump is nog altijd kritisch op de vluchtelingenaanpak van Merkel. I think it's not good. I think it was a big mistake for Germany. And I'll see her and I'll meet her and I respect her and I like her. But I think it was a mistake. And people make mistakes. I thought the UK was so smart in getting out. And you were there and you guys wrote it, put it in the front page. Yes. Trump said that Brexit is going to happen. Yes. Right? And it happened. Een reactie vanuit Europa kon natuurlijk niet uitblijven. Der Präsident-elect hat sie seine noch einmal dargelegt und dann werden wir, wenn er im Amt ist, und das ist im Augenblick noch nicht der Fall, natürlich mit der neuen amerikanischen Regierung zusammenarbeiten und dann schauen, welche Art von Übereinkommen wir erzielen können. Vous savez, la meilleure réponse à l'interview du président américain qui va prendre ses fonctions le 20 janvier, c'est l'unité des Européens. Ja, u bent net terug uit Amerika. Was het al anders dan de voorgaande keren dat u daar was?
Nee, het was de eerste keer in Las Vegas. Dus dat is sowieso één groot theater. Dus daar is alles anders. Klopt. Ik heb daar heel van Europa gezien. Venetië, Rome dus, en Parijs. Het is een bijzondere ervaring inderdaad, Vegas. Ja. Ja. Nu wat serieuzer natuurlijk, dit wat hij zegt. En dat er dan een reactie is van de minister, de Franse minister, dat eendracht of eenheid eigenlijk bij de Europeanen het beste antwoord kan zijn op wat Trump zegt. Heeft hij daar gelijk in, wat u betreft? Ik denk dat eenheid sowieso heel goed is. En dat we met elkaar moeten samenwerken. En dat zien we ook van wat wij net in Amerika hebben meegemaakt. Weet je, als je met elkaar, stonden overigens de Fransen ook, stonden naast de Fransen. Je moet met elkaar sta je sterk, ondernemers ondersteunen in de wereld. Het gaat uiteindelijk om dat we het hier goed hebben. En ik heb ook weer gemerkt toen ik moest in Amerika even naar een dokter toe. En hoe ongelooflijk duur dat is, dan denk je, sommige dingen hebben we toch in Europa en Nederland heel goed voor elkaar. Ja, dat kunt u als compliment. Ik zou niet willen ruilen met de zorg in Amerika. Nee. En het systeem daar. Dus ik denk niemand we kunnen hier veel van elkaar leren. Ja. Zullen we het dan daarop houden? Ja, zeker, zeker. Het enige wat ik denk is dat wat wel zo is, op het moment dat je moet betalen, dat je een daadwerkelijke afrekening ziet van wat dat kost, dat soort zorg, dan wordt het in één keer inzichtelijk. Dat missen wij hier wel vaak, denk ik. Ja, daar wordt wel hard aan gewerkt. Ik denk dat de meeste kosten die onder het eigen risico plus het vrijwillig eigen risico vallen, worden inmiddels door veel verzekeraars bekendgemaakt. Mm-hmm. Ik zie dat als een eerste stap. Want het is wel belangrijk om te weten wat het kost. Ja. Maar ik ben er wel heel trots op dat die kosten hier door iedereen gedragen worden. Dus ook als je weinig geld hebt, dat je dan niet, zoals in Amerika, je door een ambulance moet laten oppikken om überhaupt nog een dokter te zien. Dat is, 10 minuten diagnose voor $200 is denk ik niet wat het kost. Jesse Klaver, die premier wil worden. Rutte een uur lang bij Buitenhof en maar liefst 5 politieke congressen. De campagne is uit de startblok en wat opvalt, bijna alle partijen richten hun pijlen op de VVD. En nu zijn we opgescheept met iemand die zegt, visie? Ja, dat is een vies woord. Heb je alleen maar last van als je aan het regeren bent. Zo is het niet zo gek dat na 4 jaar Rutte in dit land een land is geworden waar de publieke moraal verloren is gegaan. Ze staan voor steeds minder sociale voorzieningen en minder zekerheid. Vanuit hun geloof dat mensen beter af zijn zonder bescherming. Mark Rutte, partijgenoten, is als een Facebook-felicitatie van Henk Krol. Het lijkt sympathiek, maar het loopt slecht met je af. Joost Vullings, parlementair verslaggever van de NOS. Dit is waar jij voor leeft. Zo'n weekend met 5 congressen. Ja, gisteren heb ik ze de hele dag NPO Politiek opgehad. Alles geluisterd. We ben nog wel gaan hardlopen, maar toen stond Thierry Baudet op. Dus die heeft met mij mee hardgelopen. Je bent geen seconde zonder politiek geweest. Nee, geen seconde politiek. Nee. Zaterdag heb ik het wel overgeslagen, maar gisteren heb ik ze allemaal teruggekeken. Ja. En, het was wel heel leuk, want wat je wel merkt is dat de afgelopen 10 jaar waren de verkiezingen natuurlijk altijd onverwachts. Er viel een kabinet, dan moesten de partijen vrij snel een lijst maken, een programma. En nu hebben ze het heel lang kunnen voorbereiden. Dus ik merk een soort gretigheid bij de partijen, mm-hmm, dat ze nu echt denken van, nou, kom maar op, nu zijn we er klaar voor. En merk je ook dat er beter over nagedacht is? Dat het allemaal wat meer uitontwikkeld is, nu dat ze de tijd hebben gehad om het te... Nou, wat Sybrand Buma heeft mij wel eens verteld. Van ja, ik heb nu meer de tijd gehad als partijleider om me bijvoorbeeld echt te bemoeien met dat verkiezingsprogramma de eerste keer. Best handig. Ja, nou, maar toen ging het zo snel dat hij dus... Nou, dat was daar in één keer verkiezingsprogramma. Ja. En daar kon hij dan nog heel snel iets van zeggen. En daar heeft hij nu veel meer tijd in kunnen steken, ook in de lijst. En dat hebben al die partijen wel nu met meer zorgen kunnen doen. Of het dan ook beter wordt, de kiezer over natuurlijk. Ja, ja. Even voordat we serieus hierover gaan praten. Welke was nou het allerleukste? Nou ja, ik vind eigenlijk het allerleukste. Ik vind niet eentje het allerleukste of zo. Ik vind het altijd het leukste om naar het publiek te kijken. Want ieder congres heeft een soort eigen nestgeur. Een bepaald menstype qua kleding, qua haardracht. Oké, okay, nu die, moet je zeggen wat. En die publieksshots zijn ontzettend leuk om te zien. Bijvoorbeeld ook bij de SGP. Dat is een man achter zo'n orgel. En dan gaan ze de psalmen zingen. Dat is natuurlijk dat zie je ze nooit doen in de Tweede Kamer. Nee. De leden van de SGP. En dan zie je natuurlijk veel mensen in zwarte pakken en zo. Dus dat maakt ieder congres weer anders. Bij linkse partijen heb je altijd wat meer mensen met linnen tassen. En dan wat meer, toch wat afdoezels, wat parelkettingen bij de VVD. Dat maakt... En... Waar zijn we nu? Want ik weet zelf ook niet wat dit is. Dit komt net door. Wat zou dit zijn? Dit is jonge mensen, dus dit is GroenLinks. Maar waar is het gezelligst? Dat zijn de liberale partijen. Ja, er wordt wel het meest geborreld, hè? Ja.
Dus dat is zeker na afloop. Ja, liberale partijen nemen politiek serieus, maar die kunnen het ook het beste relativeren. Kunt u zich hierin herkennen? Ja, zeker. Ja. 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 Ik ben ook wel eens op bezoek geweest bij andere partijen. En? Dus ik kan wel vergelijken. Ja, het is toch wel gezelliger bij ons. Het is inderdaad waar dat wij nemen het allemaal heel serieus, maar er moet ook wel gelachen worden. Dat was ook trouwens een heel mooi shot. Dat was bij het SGP, toen ze dus die psalm gingen zingen. Toen zag ik dus de vertegenwoordiger van de VVD, die zat er op de eerste rij, Tweede Kamerlid Voort van de Oosten. En die zag volgens mij dat er gefilmd werd. En die schrok natuurlijk. Zit ik hier tussen die mannenbroeders vol in beeld? Moet je maar eens even teruggaan. Dat is echt fantastisch. Probeer je dus zichzelf klein te maken daarna. Nee, je zag heel een beetje zo schrikachtig in de camera van, oh jee, ik word gefilmd. En daarna ging je meedoen? Ging je juist meedoen? Nee, toen was het shot alweer weg. Toen was het alweer weg. Je kunt hier een aparte documentaire over maken. Ja, zeker. Ja. Dat het campagnetijd is, dat mogen duidelijk zijn. Daarom starten we vanaf vandaag met iets nieuws. Politiek verslaggever Yair Verwerda gaat iedere dag mee op campagne in den landen. Ja, voor deze eerste Jinek op campagne zijn we naar de Hofstad getogen, al waar we een koffiedate hebben. Ja, daar zit hij. De minister-president aan de koffie. Oh, dat is een tijd geleden. Ja, zeker. En een nieuwe werkgever. Een nieuwe werkgever, Jinek, ja. Deft. Dit is een tafereel. Koffie. Ja, koffie en kranten is voor mij echt een traditie. Het is echt het Haagse ritueel voor mij. Haagse ritueel. Blijft toch ook een onversneden kakker eigenlijk. Hè? Nou, moet je zelf zeggen. Je moet kijken hoe je erbij zit. Jongen, jongen. Dat wel of niet uitsluiten van die PVV. Ik hoorde Halbe Zijlstra nog voor het einde van het jaar zeggen, nou, er is 0% kans dat we samen gaan. Staat u daar nu ook zo in? Nou, weet je, Halbe Zijlstra en ik, wij sluiten geen enkele partij principieel uit. Stel nou dat zij de grootste worden. Dan zijn er dus allerlei partijen in Nederland die zeggen, dan komen wij niet praten, want wij sluiten die partij principieel uit. Dat is toch een ongelooflijke belediging voor de kiezers op de PVV. Als hij de grootste wordt belt, dan zijn wij natuurlijk bereid om. Bent u bereid om te komen praten? Maar even nu gewoon concreet voor mijn moeder in Helmond. Want die denkt wellicht, stem ik VVD, maar dan krijg ik indirect die PVV erbij. Nou nee dus, want inhoudelijk zijn de verschillen te groot. Maar dan sluit u die PVV dus uit. Ik sluit geen enkele partij uit, maar inhoudelijk zie ik het niet gebeuren. Ja, dit zei onze premier vrijdagmiddag. En toen keken wij zondag naar onze gewaardeerde collega's van Buitenhof. En toen zei hij dit. Laat ik heel duidelijk zijn over die kwestie. De kans dat de VVD gaat regeren met de PVV is nul. Dat gaat niet gebeuren. Ja, daar zit toch enigszins verschil tussen zondag en vrijdag. En dat vonden ze blijkbaar bij de VVD ook. Want ik werd zondagavond gebeld. Ja, dat gebeurt ook nooit. En ze zeiden, ja, we willen toch even wat rechtzetten. Kortom, koffiedate 2. Ja, daar zit hij weer aan de koffie, de heer Rutten. Dit keer op maandag. Wat is daar gebeurd in een anderhalve dag? Nou, inhoudelijk niks. Want wat ik vrijdag zei, zeg ik nog steeds. Die kans is nul. Dus de VVD gaat na de verkiezingen, dat probeerde ik jou vrijdag te zeggen. Maar ik heb daar niet duidelijk in gecommuniceerd, want bij jou bleef twijfel. Dan legt u dus de fout eigenlijk bij mij neer. Dat ik het verkeerd geïnterpreteerd. Ik geef je een enorm compliment. Want jouw feedback vrijdag was, je laat een opening. Daar heb ik over nagedacht en gezegd, als wij nu al maanden vinden dat de kans nul is dat we met de PVV gaan regeren, maar blijkbaar een groot talent als Yair snapt dat niet als ik dat zeg, eigenlijk zegt u dat ik degene ben dat Geert Wilders nu in de kou staat. Nee, dit vinden wij al een hele tijd. Ja. Politiek is ook je standpunt goed over het voetlicht krijgen. Ik vind het allemaal heel ingewikkeld worden. We zijn nog perkelijk van, maar net onderweg. En er is nou al geen taal meer aan vast te knopen. Zullen we dan vanaf nu eerlijk zijn? Niet meer, geen onduidelijkheid meer? Hè? Begin van de campagne, je mag één foutje maken, maar nu is het klaar. Nou, dat zijn jouw woorden. Ik zou het andersom willen draaien. Ik zou willen zeggen, als er onduidelijkheden zijn, dan zeggen we dat tegen elkaar. En dan proberen we dat elkaar uit te leggen hoe het echt zit. En dat hebben we hier gedaan, en dat is heel goed. Succes met die campagne dan. En jij succes met al die filmpjes, je krijgt het nog druk. Krijg nog druk, ja. Wat vindt u daarvan?
Nou, kijk, als ik één ding geleerd heb de afgelopen 4 jaar... is dat je best kan regeren bij partijen waar groot verschil van mening bestaat. Op onderwerpen zijn VVD en PvdA, kan ik zeggen, het heel vaak niet eens. En we hebben een absoluut verschillende reflex. Maar wat heel erg belangrijk is om met elkaar te kunnen regeren, is vertrouwen. En dat vertrouwen is al heel lang er totaal niet tussen de VVD en de PVV. En dat, op een gegeven moment moet je dan ook zeggen, moet je daar voor de verkiezingen niet veel duidelijker over zijn dat het niet gaat gebeuren. Mm-hmm. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat Mark Rutte op zondag heeft gezegd dat die kans nul is. Want dan weet ook iedereen waar die aan toe is. Ja. Vorig jaar in de Volkskrant heeft u gezegd, ik zelf vind dat ik met iedereen om de tafel moet zitten. Ik zie niet in waarom ik de PVV moet uitsluiten en de SP niet. Wat is er veranderd dan in dat jaartje dat u daar zo duidelijk over bent, dat het beter wel uitgesproken kan worden? Nou, ik denk dat het met name zit in vertrouwen. Het feit dat de PVV destijds in een diepe crisis is weggelopen, heeft toch denk ik wel veel meer schade aangericht dan je in eerste instantie denkt. Afgelopen jaar is de PVV er ook niet milder op geworden. Mm-hmm. Ik bedoel, de problemen onderkennen, dat doen zij goed. Ik denk dat het ook zo is dat heel veel mensen zich over heel veel dingen zorgen maken en dat we daar als politiek ook daadwerkelijk oplossingen voor moeten verzinnen. Maar de oplossingen worden wel steeds extremer die de PVV daarvoor bedenkt. Dus de kloof tussen die partijen wordt ook steeds groter. Dus toen wij destijds met hen rond de tafel gingen zitten in een gedoogconstructie, zaten die partijen nog een stukje dichter bij elkaar dan dat ze nu zijn. Het wordt eigenlijk steeds, ze gaan steeds verder uit elkaar. Ja. De PVV staat nu op 34 zetels. We hebben gezegd dat we voorzichtig omgaan met peilingen, maar we hebben het over trends. Heel succesvol eigenlijk, zou je kunnen zeggen, in de peilingen. Is het dan verstandig om a priori te zeggen, met jullie niet? Nou ja, een politieke partij moet natuurlijk gewoon kunnen zeggen met wie die wel of niet wil samenwerken. En dat is voor de kiezer ook wel duidelijk. Bijvoorbeeld dit weekend heeft Emiel Roemer gezegd, ik wil niet met de VVD. Nou, dat is dan voor de potentiële SP-kiezer gewoon helder. Van als je op Emiel Roemer stemt, dan krijg je dus nooit Mark Rutte erbij. Nou, ik denk dat de kiezer dat waardeert. Alleen het probleem is, het probleem van Geert Wilders, en dat is voor hem natuurlijk heel erg zuur, dat hij natuurlijk ook die peilingen ziet. En dat hij gewoon de kans maakt om de grootste partij te worden. En vervolgens is er niemand, maar Henk Krol heeft hem nog niet uitgesloten, maar goed, met alleen Henk Krol kom je er niet. Dat is natuurlijk heel erg pijnlijk voor hem, want dan ben je de grootste. Als hij de grootste wordt, dan is hij ook nog een winnaar. En dan sta je eigenlijk waarschijnlijk binnen een week sta je buiten spel. Dat is heel onbevredigend. Dat is ook onbevredigend voor de democratie. Het is eerder voorgekomen. In de jaren 70 is het de PvdA 2 keer overkomen. Dus de grootste worden en niet mogen meedoen. Dus aan de andere kant, misschien wordt het tijd, want iedereen vraagt nu altijd aan alle partijen, wil je met Wilders samenwerken? Wie weet moeten we eens aan Wilders gaan vragen. Wilders heeft de VVD vorig jaar al uitgesloten, maar dat is oud nieuws. Maar wat is uw plan als u de grootste wordt? Ja, maar daar geeft hij geen antwoord op. Met welke partijen zou u willen samenwerken? Ja. Ik werd net vlak voor de uitzending door een meneer in het publiek aangesproken die zei, nou, wie weet kan Wilders Wiegel naar voren schuiven en Edith Schippers als vicepremier. Hij kan natuurlijk, ja, als out of the box denken. Ja, maar als hij een kabinet wil maken, dan moet hij natuurlijk ook aangeven met wie hij dat wil en hoe. Ja, dat doet hij tot op heden niet. Nee. Ook niet op Twitter. Wat ik me afvraag is, want Rutte zei heel duidelijk, wij wijzen de PVV af, maar de kiezers van de PVV niet. Daar willen we mee in gesprek. Maar dat lijkt me een beetje een semantische discussie, want die kiezers kunnen niet een coalitie vormen of in de Kamer komen. Die kiezen een partij omdat ze zeggen, die man of die partij vertegenwoordigt het meest wat ik wil. En als je zegt, wij gaan niet met jouw partij, dan zeg je toch ook tegen die kiezer, we gaan dus ook niet met jou. Nou, dat vind ik dus niet. Want die kiezer, die kiest zijn partij. Ook omdat hij denkt, er zijn grote problemen en Den Haag ziet die problemen niet. Dus ik geef een groot signaal door op de PVV te stemmen. En wat Rutte eigenlijk zegt is, dat signaal nemen wij wel degelijk ter harte. Want wij begrijpen heel goed dat... Maar dan moet je wel op ons stemmen. Want als je maar dat is democratie. Kijk, het is niet zo dat Mark Rutte gaat zeggen, jongens, stem op een ander. He, logisch, nee, want je bedenkt zelf wat de beste oplossingen zijn voor een probleem. Maar het is niet anders dan dat, zolang als ik in de politiek zit of het heb bestudeerd, is dat partijen zeggen voor de verkiezingen, soms wij gaan niet met elkaar met die of wel met die. En dat gebeurt eigenlijk al jaren. Ik geloof dat zo'n beetje de hele politiek al heeft aangegeven met wie ze wel en niet in ieder geval willen. Het is natuurlijk ook zo dat uiteindelijk Wilders heel veel, ook namens zijn kiezers, invloed heeft in Den Haag. Hij zit niet in de regering, maar als je ziet wat hij door
door zijn aanwezigheid. Wat hij agendeert. Ja, wat hij agendeert en hoe andere partijen daarop op reageren. Ik bedoel, de VVD, dat verkiezingsprogramma, staat natuurlijk echt wel onder invloed van de PVV. Ja. Dus in die zin realiseert hij ontzettend veel. Maar echt aan de knoppen zitten, ja, dat wordt hem waarschijnlijk niet gegund. Ja, maar van de oplossingen wordt er weinig overgenomen. En dat is niet voor niks. Dat heeft ook alles te maken met het feit dat niemand die coalitie ziet zitten. Want met de problemen die geagendeerd worden, ja, die zie je in alle verkiezingsprogramma's terug. Maar de oplossingen van Wilders zijn iedereen die een moslim is en ons niet zint het land uit, of minder, of alle moskeeën dicht. En dat zijn de oplossingen waar je uiteindelijk helemaal niks mee bereikt. En daar zit natuurlijk de kern. Nee, maar als je ziet hoe er over vluchtelingen wordt gedacht en over omgaan met grenzen, dan zie je dat de politiek daarin schuift. Dat er nu standpunten zijn die 10 jaar geleden eigenlijk onmogelijk waren geweest. Dat nu een kans is om daarover uit te spreken. Ja, en dat is onder invloed van Wilders uiteraard gebeurd. We gaan door. Het is vandaag Blue Monday, zogenaamd de meest deprimerende dag van het jaar. Daar lachen we misschien een beetje om, maar depressiviteit is hard op weg wereldwijd volksziekte nummer 1 te worden. In 2030 is het al zover. In Nederland krijgt 1 op de 5 mensen met depressie te maken. 1 miljoen Nederlanders slikken antidepressiva. Bent u zelf wel eens depressief geweest? Nee. Als u het wel zou zijn in de functie die u nu bekleedt, zou u het dan ook publiekelijk bekendmaken? Ja, want ik heb de afgelopen jaren ben ik er heel druk mee bezig geweest. Mm-hmm. Ik heb zelf er nooit mee te maken gehad. Dus voor mij staat het, zeg maar, persoonlijk als ziekte verder af. Mm-hmm. Maar ik zie wel wat er gebeurt als mensen vaak uit schaamte, of omdat het absoluut niet chill is, zoals mijn dochter zou zeggen, om te zeggen dat je depressief bent, zie ik dat mensen er vaak niet over praten of geen hulp zoeken. En dat is het grote probleem bij depressie. Als je dat dus niet doet, wordt het erger. En juist als je het eerder onderkent, als je erover praat met je omgeving, je omgeving moet het ook herkennen. Heel veel mensen weten ook niet dat iemand een depressie heeft in hun omgeving. Ik kom net van de depressiegala af. Ja, dat was een indrukwekkend. Moest helaas in de pauze weg om hier op tijd te zijn. Maar indrukwekkend om te zien dat daar jonge mensen voor die hele grote zaal gaan vertellen dat ze depressief zijn. En dat ze er juist nu dat aan die zaal en de mensen willen vertellen om anderen te inspireren. Kom ervoor uit, zoek hulp. Want hoe eerder je erbij bent, hoe beter je ermee om kan gaan. Zelfs als minister zou je het zeggen? Ja, ik zou het als minister ook zeggen. Is het zo? Ik denk dat ik als minister, als ik iets mankeer wat fysiek is, dus vinden we dat allemaal heel normaal dat we het met elkaar zeggen. En als het psychisch is, doen we daar toch nog heel erg taboe-achtig over. Zeker. Dat is eigenlijk het probleem, juist wat we willen agenderen. Ja, de reden dat ik het vraag is omdat er is een taboe omheen dat mensen zouden kunnen zeggen, en dat geldt voor u als minister, maar iedereen met een baan met verantwoordelijkheid, van ben je nog wel in staat om beslissingen te nemen op het moment dat je mentaal niet zo sterk bent of niet zo goed bent. Daarom vraag ik het expliciet. Maar u zegt dat u het zou zeggen. Ik zou het zeggen. En ik ben juist deze campagne gestart om mensen bewust te maken van het feit of ze in hun omgeving of bij zichzelf ook die symptomen wel herkennen. Ja. Want ik schrik elke keer van die statistieken dat 1 op de 20 mensen ermee te maken krijgt, maar 1 miljoen Nederlanders die antidepressiva slikken. Is het zo dat we en masse depressiever zijn geworden? Of is het zo dat we te veel de focus leggen op een soort van eeuwig geluksgevoel? Of kunnen we nu beter diagnoses stellen? Wat is de oorzaak van het feit dat het zo lijkt te groeien? Nou, wat je wel heel erg merkt, en dat zie ik ook bij heel veel jongeren, die delen de hele dag door plaatjes van lachende mensen en een ontzettend succesvol dag. Van feesten en partijen. Gaat echt de hele dag door. Dus zeker onder jongeren is het natuurlijk ontzettend taboe om te erkennen dat je soms wel eens eenzaam bent, of dat je niet goed in je vel zit, of dat het niet zo goed met je gaat. En dat zorgt er wel voor dat je hulpvragen uitstelt. En omdat je het voor jezelf eerst niet wil erkennen, en al helemaal niet voor je omgeving, ja, tegen de tijd dat je hulp gaat zoeken, ben je eigenlijk al zoveel verder. Zo gevorderd, en psychiaters zijn juist naar mij toegekomen. Bram Bakker en Esther van Venema, die zijn naar mij toegekomen om te zeggen, wij moeten echt zorgen dat mensen dat veel sneller onderkennen. En het wil niet zeggen dat je daar altijd voor naar een psychiater hoeft. We hebben ook online zelf hulp
programma's op onze site gezet. Om juist voor mensen, en we zien ook dat heel veel mensen die testen doen. En ook dat online, je in een eerder stadium eigenlijk al. Ja, en ook online bijvoorbeeld hulp zoeken. Want juist online, hè, dat is om even te kijken naar start-ups of nieuwe ontwikkelingen in de zorg. Heel veel mensen hebben minder zin om om 7:55 bij de psychiater te zitten of bij hulp te zoeken. Dan 's avonds online hun programma te doen. Waardoor zij echt wel geholpen kunnen worden. Ja. En soms ontkom je er niet aan om ook echt professionals. Natuurlijk. Ik zag jou knikken, Filemon, bij het feit dat mensen de hele tijd een soort perfect plaatje van hun leven etaleren de hele dag. En dat heel moeilijk, de kloof steeds groter wordt om te vertellen dat je een keer een slechte dag hebt. Of zo. Ja, nou ja, mijn vriendin is helemaal niet depressief, maar die zag ik op een gegeven moment wel steeds depressiever kijken op de bank. En dat was niet omdat ze ongesteld was, maar omdat ze thuis zat met kinderen. En inderdaad de hele tijd geconfronteerd werd met dat Facebook en dat soort dingen. En sinds ze daar van af is... Oh, en de blije levens van de andere mensen. Ja, die zaten te feesten en was een soort VVD-congres, lekker te borrelen. En zij zat daar thuis omdat ze moest voeden en zo. Ja. En daar, ja, dat heeft echt, echt grote invloed op je gemoedstoestand. Maar is het nou, want dat is altijd het, wat er gezegd wordt, dat het in het westerse wereld dat het meer voorkomt dan bijvoorbeeld in Afrika, waar het misschien wat armoediger is. Nou, ik heb in Afrika ben ik wel eens naar ziekenhuizen gegaan. Ik kan vertellen, in dat ziekenhuis staat helemaal niks. En zitten verpleegkundigen met helemaal niks. Dus het is zo dat je daar vaak de basiszorg er nog niet eens is. En laat staan, de geestelijke gezondheidszorg die is daar helemaal niet ontwikkeld. Dus je ziet wel dat in ontwikkelde samenlevingen, daar waar zorgstelsels meer ontwikkeld zijn, er ook meer geestelijke gezondheidszorg is. Niet dat wij in een wereld leven met ontzettend veel druk. En, waardoor ik denk dat dat ook wel zo is. Alleen het vaststellen is natuurlijk hier makkelijker, omdat het zorgstructuur zo. Ja, maar het is, en dat zei Bram Bakker vanavond ook echt duidelijk op dat congestie is ook echt wel een hersenziekte. Het is een hersenziekte waar je op bepaalde momenten bevattelijker voor bent. Biologisch. Biologisch of op een bepaalde fase van je leven. Hebben we allemaal van de postnatale depressie gehoord. Dus komende campagne richten we ook echt op kerstverse moeders. En de tweede groep waar we op richten zijn mensen, ouders die hun kind verloren hebben. Dat zijn wel, op dat soort momenten ben je wel kwetsbaarder. Maar het is wel niet iets van je even rot voelen. Hè? Heel veel mensen zeggen, ja, ben depressief. Dan bedoelen ze eigenlijk, ik heb een off-dagje. Ja. Nou, daar hebben we het hier niet over. Nee. We hebben het hier echt over zieke mensen. Afgelopen vrijdag was Laura van Kaam te gast bij mij. U heeft haar vanavond ook gezien bij het gala. Zij heeft in 2013 The Voice Kids gewonnen. Ogenschijnlijk heel gelukkig, succesvol, ontzettend getalenteerd meisje. En zij heeft verteld vrijdag aan tafel dat zij de diagnose zware depressie heeft gekregen. Dat is na een crisis eigenlijk gebeurd in september. En haar behandeling begint woensdag. Aanstaande woensdag. Er zit maanden tussen. Omdat ze op een wachtlijst stond. Ja. Dat kan toch niet dat iemand die in zo'n psychische nood verkeert zo lang moet wachten? We hebben met, niet wij, maar de psychiater zelf, de sector zelf, heeft normen afgesproken waarbinnen je eigenlijk de termijnen waarbinnen je geholpen zou moeten worden. En de signalen daarover dat die niet gehaald worden, die zijn er al een tijdje. Dus toen heb ik de Nederlandse Zorgautoriteit, hè, die daarop toeziet, gevraagd van joh, kijk nou eens waar dat aan ligt. Nou, die heeft een aantal maatregelen genomen. Een van die maatregelen is dat niemand eigenlijk wist hoe lang de wachtlijsten bij de ene of de andere instelling waren. Dus die heeft die instellingen eerst eens verplicht om dat ook daadwerkelijk kenbaar te maken. En eigenlijk, is dat nu duidelijk, hoe lang het overal duurt? Wel, die signaal, dat men het op het eigen site kenbaar moet maken, dat is nu verplicht. Mm-hmm. Maar desondanks houden we die signaal. He, ik krijg ze zelf ook hoor, van mensen dit nog, dat ze te lang op een wachtlijst staan. Dus ik heb gezegd, ik ben het eigenlijk zo ongelooflijk zat dat dat op een of andere manier niet opgelost wordt. Niet ik persoonlijk, maar voor die patiënten die dat moeten ondergaan. Dat ik eigenlijk iedereen die dat overkomt zou willen oproepen om zich te melden bij eerst hun verzekeraar. Die moet kijken waar is er eigenlijk plek. Mm-hmm. Waar kan jij terecht? Dat is hun plicht. En als je denkt dat die verzekeraar dat onvoldoende doet, om dat te melden bij de zorgautoriteit. En de zorgautoriteit heeft een speciaal meldpunt. Mm-hmm. De zorgautoriteit doet die oproep ook. En verzekeraars hebben aangegeven dat ze die oproep ook doen. Want nou wil ik wel eens weten, hoe zit het precies? Want iedere keer als ik het ga vragen, dan voor je het weet, dan krijg je allerlei uitschuif, maar die en die. Maar dus wanneer, wat is de zeg maar deadline dat u wilt weten precies hoe het zit? De komende periode wil ik eerst, roep ik dus alle patiënten op, die zeggen, ik of iemand die je kent staat op een wachtlijst en er wordt onvoldoende aan gedaan. Mm-hmm. Meld dat eerst bij je verzekeraar, want dat is degene
die verplicht is daar iets aan te doen. Dat is een wettelijke plicht. Als die zijn plicht niet neemt, bel de toezichthouder. Daar hebben we een speciaal meldpunt voor ingesteld. Omdat ik wil weten, hoe omvangrijk is dat nou? Ja. Ik vind het te hardnekkig, de signalen, om dat nu zomaar te laten lopen. Helder. Ik heb altijd gedacht dat u de eerste vrouwelijke premier van Nederland zou worden. Klopt dat? Nou, dat u dat dacht, dat weet klopt. Ik niet of dat klopt. Dat klopt dat ik dat denk. Dat denk ik al heel lang. Maar gaat dat gebeuren? Nou, wat mij betreft wordt Mark Rutte natuurlijk de volgende premier van het nieuwe kabinet. En in de toekomst daarna? Dat weet ik niet. Dat moet de toekomst uitwijzen. Ik sta niet op de kandidatenlijst van de VVD als u dat... Ja. Nee. Zou u weer minister willen worden? Dat weet ik niet. Kijk, als je in een gewone baan zit, dan kun je op een gegeven moment bedenken, ik ga solliciteren. Dat kun je niet als minister, dat je denkt na een paar jaar, nou weet je wat, ik ga eens iets anders doen, ik ga solliciteren. Eigenlijk is dat iedere keer zo rondom een verkiezing, dat je de ruimte voor jezelf moet nemen om te bedenken, ga ik eigenlijk door of ga ik iets anders doen? Dus u bent er nog over aan het nadenken? Ja, die ruimte wou ik ook gewoon maar even nemen om te bedenken, kijk, sowieso moet de kiezer zich eerst uitspreken uiteraard. Of überhaupt de VVD mee mag doen. Ja, maar desalniettemin wil ik over mijn eigen toekomst ook eens nadenken. Dat mag. Dank u wel. Dank u wel. Zometeen, Prins Constantijn is net terug uit Amerika met de beste Nederlandse start-ups, waaronder dit bijzondere raam. Dit is echt gewoon normaal glas. En wat dan elektriciteit kan opwekken. En hoeveel energie kun je hier nou mee opwekken? Per vierkante meter ongeveer een laptop. En Filemon Wesselink onderzoekt voor zijn nieuwe programma of hij autistisch is. Zo. Nou, het goede nieuws is, ik ben heel intelligent. Het zegt natuurlijk weer iets over mijn narcisme dat ik dat dan eruit haal. En het slechte nieuws is... Dan ander nieuws van vandaag. Tijdens het congres van de PvdA afgelopen weekend viel er gelukkig ook nog wat te lachen. Twee journalisten van De Speld hielden een enquête onder de leden met een verrassende uitkomst. Stel dat de Partij van de Arbeid gaat meeregeren, moet Lodewijk Asscher dan minister worden of in de Tweede Kamer blijven zitten? Dan zien we dat 3% van de respondenten zegt dat hij minister moet worden. Toch nog 2% vindt dat hij in de Kamer moet gaan zitten. En kijk, 94% zegt, nou laten we nou niet op de zaken vooruit lopen. En als ik dan goed tel, dan is er nog precies 1% over. En dat is, ik vind eigenlijk dat Jacques Monnars lijsttrekker moet zijn. Waar is hij? Nou, daar viel er ook wat te lachen. Ja, dat was heel geestig. Ze hadden ook van wat de PvdA bereikt had de afgelopen 4 jaar. Dat waren dan allemaal VVD-punten. Dat was heel maar dat vind ik dan super sympathiek. Dat je in staat bent dat toe te laten op je congres. Ja. Ja, nee, dat hebben ze ook wel nodig. Een beetje zelfspot. Wie weet dat het zelf helpt. Om in ieder geval zelf vrolijk te worden. Ja. Vanavond kreeg Louis van Gaal in Scheveningen een award uitgereikt voor zijn verdiensten binnen en buiten het voetbal. De trainer zit sinds de zomer zonder werk nadat hij werd ontslagen bij Manchester United. Van Gaal keert zeer waarschijnlijk niet meer terug als trainer. Eerlijk gezegd denk ik niet dat ik meer terugkom. Nee, maar officieel is het dus nog niet. Officieel niet, want ik kan over een half jaar anders erover denken. Het ligt ook aan het aanbod wat ik zou kunnen doen. Dat het dicht bij mijn ambities ligt. En dan moet ik mijn vrouw er nog van overtuigen. Maar mijn vrouw gaat altijd mee en zal me altijd steunen. De beslissing is uiteindelijk altijd bij mij. Is het jammer, Filemon, dat hij waarschijnlijk niet meer als trainer terugkeert? Nou ja, om die persconferenties te kijken, ga je hem natuurlijk wel echt enorm missen. Echt, hè? Ja, dat is natuurlijk wel een feest om hem aan het woord te horen. Ik zie jou gretig meeknikken, Filemon. Ja, ik had wel weer een nieuwe taal willen zien. We hebben Duits meegemaakt, Engels, Spaans, misschien een beetje Portugees. Dat was nog wel leuk. Chinees, ja. Je weet. Hij is dus beschikbaar als minister, maak ik hieruit op. Dat zou ook, als een vrouw het goed vindt. Ja, als een vrouw het goed vindt. Maar hij beslist. Ja. We weten sinds kort dat alles mogelijk is. Donald Trump, nou, daar hadden we het net over, is al vaak nagedaan, maar niemand overtreft acteur Alec Baldwin. Is het nog om te lachen? Dit is volgens mij wel goed cabaret. Ja. Ja, maar het zit niet zo ver van de werkelijkheid af. Dat is misschien het enige juiste gebaar. Ellie Lust kennen we vooral als strenge, serieuze woordvoerder van de Amsterdamse politie met soms een uitstapje naar de amusementstelevisie, zoals Wie is de Mol. Maar daar komt nu een eigen YouTube-serie bij. Mevrouw Lust, uw kersenpriklimonade. Wat fijn, dank u wel. Cherry bouquet.
Dat lust ik wel. Volgende week in Ellie Lust. Lust Ellie, Babi Pangang. In Het is hier autistisch onderzoekt Filemon Wesseling de wereld van autisme. De serie is ook een persoonlijke zoektocht, want Filemon zoekt een antwoord op de vraag of hij zelf autistisch is. Filemon, ik denk dat autisme een woord is wat veel misbruikt wordt. Omdat we het vaak gebruiken zonder misschien eigenlijk te weten wat het precies inhoudt. Zou je dat beamen? Ja, maar niemand weet ook echt precies wat het inhoudt. Dus het klopt wel een beetje dat het vaag is. Want ze zijn ontzettend aan het zoeken, bijvoorbeeld in het Donners Instituut in Nijmegen, om in de hersenen uit te vinden waar dat autisme nou vandaan komt. Maar ze vinden dat maar niet. En in mijn serie heb ik mezelf onderzocht. Maar dat is niet alleen omdat ik exhibitionistisch ben, maar ook wil laten zien hoe zo'n diagnose werkt. Maar ik heb ook heel veel mensen die in dat spectrum zitten. Ze noemen dat autisme spectrumstoornis. Want dat, voor de duidelijkheid, autisme spectrumstoornis is eigenlijk gigantisch. Het is gigantisch breed. Ik val daar dus nu officieel in. Ik heb ook mensen ontmoet die konden echt van het autisme niet spreken. Die konden zichzelf niet eens aankleden. Dus het is ons ontzettend breed. Hoe kwam je er überhaupt op eigenlijk om hier een serie over te maken? Wat was de aanleiding voor jou? Sophie Hilbrand, mijn collega, die heeft wel eens gezegd tegen mij dat ik autistische trekken had. En ik begreep nooit zo goed wat ze daarmee bedoelde. Maar ik hoorde het ook steeds vaker om me heen. Dat vrouwen hoorde ik dan zeggen van ja, mijn ex is echt ontzettend autistisch. Of wat zit je autistisch die boeken op een rijtje te zetten. Dus het is wel een woord dat je steeds meer hoort. Dat bedoelde ik eigenlijk met aan het begin. Ja. Ik zei dat het vaak misbruikt wordt. Ook dat je het ook gebruikt als een belediging of terloops eigenlijk. Maar blijkbaar houdt het wel mensen bezig. En toen las ik ook ergens dat 1 op de 100 mensen autistisch is. Dat vind ik echt ontzettend veel. En dat men niet echt goed wist wat het was. Ja, ik maakte mij ontzettend, ontzettend nieuwsgierig eigenlijk. Maar het heeft met overprikkeling te maken. En het heeft met empathie te maken. Dat zijn wel de twee belangrijkste dingen die eigenlijk elke autist wel... Een gebrek aan empathie. Ja, het gebrek dat je dat... Ja, theory of mind noemen ze dat. Dat je niet voor kan stellen hoe het is om iemand anders te zijn. Je hebt, hoe dat bij jou zit, ga ik jou zo vragen. Maar je hebt voor jouw documentaire reeks verschillende mensen binnen dat spectrum bezocht. Ja. En een van de jongens die je hebt bezocht is Rex. Die woont in Amerika en dat is een wonderlijk verhaal. Misschien kan je het inleiden voordat we naar hem kijken, zodat we goed begrijpen wat we zien. Ja, want als we van mijn leeftijdsgenoten, als je aan autisten denken, denken ze aan Raymond. Dat is de film met Dustin Hoffman natuurlijk. En dat is een savant. En daar heb je eigenlijk maar tientallen over de hele wereld van. Terwijl dat wel het beeld is van de autist. Maar ik wilde daar wel mee beginnen, want ik wilde het wel laten zien. En een savant is eigenlijk iemand die beperkingen heeft door het autisme, maar tegelijk ook overontwikkelde andere talenten. Nou, hij kan één ding heel goed, een savant. Ja, ja. En voor de rest echt helemaal niks. Ja. En deze jongen is ontzettend muzikaal. Ik weet niet precies wat er in het fragment zit, maar ik... Hij kan, het is ongelooflijk, op eerste gehoor... Ja. Elk muziekstuk ter wereld naspelen. Ja. Hij hoeft het maar één keer te horen. En het grappige is dat jij een Nederlands nummer hebt meegenomen. Dus er bestaat geen enkele mogelijkheid dat hij dat in Amerika heeft gehoord. En dit is wat er gebeurt als je het laat horen. Geef mij nu je angst. Je zegt ik ben vrij. Geef mij nu je angst. Ja, geef mij nu je angst. Je voelt je te gek, zeg jij. Maar ik zit niet te dromen. Do you want to hear it again? Or do you want to play it? Or can you already play it? I'll play it. Really? We zien jou ontzettend lachen, Filemon. Het is natuurlijk ongelooflijk om daarbij te zijn als je dat ziet gebeuren. Nou, het was ook best wel emotioneel, omdat die jongen, hij is blind ook. Hij kan echt helemaal niks zelf. Maar toen hij piano ging spelen, toen zag je ook in één keer zijn gezicht wat volwassener worden. En je merkt ook dat dit de enige manier was hoe hij zich echt kon uiten zoals hij zou willen. Dus dat was... Want jij kan verder niet een gesprek met hem voeren hierover? Of... Jawel, maar echt op een kinderlijk niveau. Dus mijn dochter is 6. Dat is ongeveer het niveau waarmee je met hem praat.
Maar muzikaal gezien begrijpt hij echt alles. En het heeft ook wat te maken omdat muziek bestaat heel erg uit structuren en noten. Je hebt er maar 7 volle noten dan. Ja, dat ziet hij allemaal voor zich. En dat patroon kan hij... ja, hij is blind, dus hij voelt dat. Hij voelt het, ja. En dat kan hij meteen... zit meteen in zijn hersenen. Mensen met dit soort ene talent wat overontwikkeld is... dat zijn er enkele tientallen ter wereld. Ja. Er zijn veel meer mensen zoals de volgende jongen die je hebt gesproken. Dat is een Nederlandse jongen, Bas. Ja. En Bas zit in het spectrum aan een uiterste kant... waarbij hij eigenlijk 24 uur per dag nodig begeleidt. Ja, en ook heel laag begaafd. Heel laag IQ heeft hij. En hij kan niet alleen zijn. Nee, hij krijgt altijd 1-op-1 begeleiding. Dus eigenlijk 24 uur per dag staat er 1 begeleider staat erbij. En hoe oud is Bas? Volgens mij pas een jaar of 16 zo in mijn hoofd. Ja. Laten we even kijken. Ja. Overal waar hij komt gaat hij eerst even plassen. Ja. Hij kan niet echt schennen. Hij gaat nu zijn onderhoek kapot scheuren. Ja, ik zie het. Als er ergens een gaatje in zit, moet het kapot. Ja, en nu moet alles uit. Echt? Ja. Wat gebeurde er net nou? Ik schrok er een beetje van. Maar... Ja, hij wil dan hier iets pakken. En dat is nu niet de bedoeling. Dus dan houd ik hem even tegen. Dat is ook Bas. Ja. Leidt Bas ook? Nee, Bas heeft een ontzettend leuk leven, denk ik. En dat komt echt door die mensen die in die zorg werken. Dat zijn echt zulke fantastische mensen. Deze vrouw ook, ja. Je ziet, Bas is een hoofd groter, maar die is de hele dag met hem. En je ziet hem af en toe lijden, want hij heeft allemaal dwangneuroses. Bijvoorbeeld dat hij overal water moet proeven. Dus echt van de straat of aan een regenpijp of overal. En je ziet hem, als hij dan zo'n regenpijp ziet, zie je hem al een omtrekkende beweging maken. Dat hij denkt, ja, ik wil daar niet aan toegeven. Dus dan lijdt hij wel een beetje, maar ik denk dat hij het over het algemeen... door echt wel goede zorg in Nederland voor dit soort mensen... dat hij niet zo lijdt. Nee. Ja. Je zei het net al aan het begin van het gesprek... dat uiteindelijk in deze zoektocht je ook ontdekt hebt... dat jij ook binnen het spectrum valt. Ja. Aan de milde kant daarvan. Ja. En dat lijkt me dan, niet dat ik er zoveel verstand van heb... maar zo'n talkshow-setting met verschillende mensen, veel prikkels... is dat dan een moeilijk iets voor jou? Nee, talkshow is bijna het allermakkelijkst. Want, ja, want dat komt omdat de afspraken bij een talkshow heel duidelijk zijn. Ik kom aan, er is één redacteur die vangt mij op. Die vraagt wat ik wil drinken. Dan is het de grimeuse. Dan is het hier beneden wachten. En dan kom ik aan tafel en dan stel jij de vraag en ik geef de antwoorden. Duidelijker kan niet. Als er nu iemand anders aan tafel... Ik vragen stellen. Nee, dat is ook wel, want dat hoort ook allemaal binnen de afspraak. Maar wat heel lastig is, en ik ben totaal geen slachtoffer, hè? Ik heb een fantastisch leven en een goede baan. In het gezinsleven is het iets moeilijker om in het spectrum te zitten. Maar ja, een borrel of zo, waar je een beetje moet chit-chatten, waar het niet duidelijk is van ja, wat wordt er precies van mij verwacht. En daar kan ik echt doodzenuwachtig worden. En in het gezinsleven zeg je, is het ook ingewikkeld, wat dan? Nou ja, gebrek aan empathie is natuurlijk iets minder leuk voor een partner. Dus, of kinderen. Dat is soms. En bij autisme hoort ook dat je echt ontzettend gefocust kan zijn. Dus ik kan de krant lezen in, nou ja, allemaal kinderen die om me heen. Maar als er dan eentje valt en die heeft pijn, dan hoor ik dat soms letterlijk niet. Dus dan zegt mijn vriendin, hallo, Filemon, hallo. En dan weet ik, ik heb iets gemist. Gelukkig is zij daar om dat tegen jou te zeggen. Dank voor je openhartigheid. Graag gedaan. Dankjewel. Het is hier autistisch. Het is donderdag te zien om 8:55 bij BNN op NPO 3. Prins Constantijn is net terug uit de Verenigde Staten. Hij ging voor jonge ondernemers op zoek naar het geheim van The American Dream. En maakte daarvoor een tour door het roemruchte Silicon Valley. Een week is natuurlijk. De thuishaven van bedrijven als Apple en Facebook. En hij bezocht de belangrijkste Amerikaanse technologiebeurs. Waar wordt bepaald hoe ons leven er over 10, wat zeg ik, over 5 jaar uitziet. Vorig jaar stonden er nog maar 2 Nederlandse bedrijven op die beurs. En sinds u bent aangetreden, 30. Is dit het Constantijn-effect? Nee, eigenlijk. Nee? Nee. Er waren allerlei initiatieven om rond de beurs. Nee, die had al gezegd, er staan te weinig Nederlanders, je moet wat veranderen. Dus Nelly Kroes is dus, wat. Ja, mijn voorgangster.
En economische zaken was bezig. Er was iemand anders die ik heb ontmoet. Die was ook bezig met start-ups. En er was een bedrijf die wilde heel graag dat Nederland daar ook naartoe zou gaan. En het kwam eigenlijk, ik was net aangetreden. En het kwam allemaal een beetje bij elkaar. En de een die had meer beursplekken nodig. En de ander die wilde een contract hebben. En de volgende, ja, die moest de minister gaan begeleiden. Dus even, waarom gaan we hier even om de tafel zitten? En zo kwam het een en het ander. Ik kon 8 beursplekken extra krijgen voor de 22 start-ups die er al waren. Toen hebben we nog wat kansen gekregen. Zo is die missie bij elkaar gekomen. En toen zeiden we, nou, daar moeten we ook echt wat van maken. En, dus het was ongekend veel enthousiasme. Hele goede bedrijven. Ik geloof iets van 80 bedrijven wilden mee. Maar uiteindelijk zijn er 30 meegegaan, waarvan 22 een beursplek hadden. En hoeveel man hebben we het dan over die daar zijn in totaal? De man en vrouw. Man en vrouw, uiteraard. Te weinig vrouw. Maar, we waren met de hele missie waar je zo'n 160 mensen, 119 daarvan waren betrokken bij een start-up. Dit is denk ik de mekka voor mensen die hierin geïnteresseerd zijn. Is het een plaats waar van u daar overheen loopt en dingen ziet en dan helemaal uit uw dak gaat van, oh my god, dit gaat ons leven veranderen. Kan ik wachten tot ik het heb? Nou, ik heb wel in een zelfrijdende auto gezeten. En dat was niet een rare auto met een dop op het dak. Waarvan ik, dat is dit ding, inderdaad. Dat is gewoon een degelijke Duitse auto waar alles ingebouwd was, maar je zag het niet. En normaal van dit soort modellen doe je de kofferbak open, zit helemaal vol met technologie. Dus dan lijkt het allemaal wel zo. Maar dit ding was gewoon een kofferbak waar je tassen in kon doen. Alle sensoren waren verwerkt en we gingen erin zitten. Er moest een chauffeur in zitten. Maar het ding gaat zelf rijden, snelweg op, snelweg af, de stad door. En foutloos. En je hoort wel eens dat het dan heel truttig is. Dat is heel langzaam rijden en zo. En toen vroeg ik van, hoe is hij geprogrammeerd? Ze zei, ja, hij is nu geprogrammeerd op de snelheidslimieten. Ik zei, maar kan je hem ook als een Italiaan programmeren of zo? Dat hij een beetje, hij zei, ja, dat zou kunnen. En zei, het leek me wel mooi dat je gewoon een Italiaans profiel, een Amerikaans profiel en zo. Te gek! Heeft hij het gedaan? Dat was mijn idee, dus dat gaan ze misschien doen. Dan gaat misschien het raampje open dat je je arm uit het raam kunt steken. Zo, als je iets gedaan bent. Of hij begint vanzelf te toeteren. Heerlijk, alleen maar toeteren de hele tijd. Ja. Geweldig. Ferdinand, jij was er ook. Ja. Je hebt natuurlijk ontzettend veel dingen gezien en je bent weer geïnspireerd geraakt. Ja. Maar heb je daar iets gezien waarvan je dacht, dit is echt te gek. Dit zouden mensen thuis ook moeten hebben. Ja, dat was een soort koptelefoon. Dus ook echt expliciet niet een oortelefoon, want hij zat om je hoofd. Mm-hmm. En via trillingen door je beenderen hoorde je eigenlijk de muziek. En je ziet hem hier ook op het scherm. En, trillingen door je beenderen, ja. Moet je maar even uitleggen. Ja, dus dat apparaatje, wat eigenlijk als een haarband eruit ziet, dat zet je op je hoofd en dat trilt, dus dat vibreert eigenlijk de geluidsgolven door je beenderen naar binnen en dat wordt omgezet in... Dit is een goed idee, vind jij? Nou, een goed idee. Het klonk vooral fantastisch en je hoort tegelijk dat als iemand wat tegen je zegt, hoor je dat gewoon nog wel in je oor en het ziet er ook best hip uit. Ja, wat, jouw idee ligt hier op tafel. Ja, je even ook, want daarmee stond je eigenlijk op die beurs. Ja, het ziet er niet er heel spectaculair uit, moet ik zeggen. Ja, maar het ziet er vrij normaal uit. Ja. Maar dat is ook onze bedoeling. Wij willen duurzaam innoveren zonder compromis. Dus als jij in je kantoor ziet, moet je altijd gewoon naar buiten kunnen blijven kijken. Terwijl toch je raam stroom opwekt. Want dat doen wij. Dit is een power window. Dit is een demo hiervan. En hier zitten zonnecellen in de randen. En die zetten zonlicht om in elektriciteit. En dit is dan handig voor als je bijvoorbeeld een klein dakje hebt, lijkt mij. Want je ziet vaak natuurlijk zonnepanelen op een dak. Dat heeft niet iedereen. Ja, als je echt heel specifiek deze maat wil, dan is het handig als je een heel klein dak hebt. Maar wij focussen op kantoorpanden. Kantoorpanden die hebben juist heel vaak inderdaad ook een klein dak. Daar kunnen wel wat zonnepanelen op. Mm-hmm. Maar ze hebben eindeloos veel glas natuurlijk. Dus als je die hele façade gaat activeren, dan kan je daadwerkelijk een stap zetten in de energie-neutraliteit van je gebouw. En in 2020 moet alles in Nederland energie-neutraal gebouwd of gerenoveerd worden. En dat lukt projectontwikkelaars nu nog niet. En daar willen wij heel erg op inspelen door op een andere manier naar glas te kijken en er meer uit te halen. Hoe kunt u hem helpen bij het pitchen van zo'n waarschijnlijk fantastisch idee? Kijk, het is altijd geweldig om dit soort ondernemingen te ondersteunen, omdat ze zo'n mooi product hebben. Ja. Je kan je voorstellen dat al die glastorens in de golf en zo, dat daar ongelooflijk veel energie verloren gaat. Want het glas wordt warm en dan moet je weer airconditioning hebben om het te koelen. En je kan met dit ding, die glazen worden dus minder warm, energie wordt afgevoerd en je kan er wat mee opladen. Dus dit is makkelijk. En het mooie is dat zij ook gewoon heel goed pitchen, ze kunnen hun verhaal heel goed vertellen.
En ja, wat je dan kan doen, ja, dat moet je eigenlijk zelf vertellen. Ja, ik wilde het ook al vertellen. Eigenlijk heeft Startup Envoy Constantijn heeft ons al gelijk daar ter plekke, toen we aan het lunchen waren, gezegd: ik ken morgen iemand voor je. Die komt uit Singapore en die heeft connecties in vastgoed, Singapore, vastgoed. Ja. Dus de dag erna stond ik daar op die CES te praten met deze meneer. En daar is nu een lead uitgekomen. Dus wie weet dat er ook in Singapore een iconisch, onzichtbaar project. Ik denk dat wat wel mooi is op zo'n beurs, maar ook in Silicon Valley, en dat is ook de feedback die we kregen van alle deelnemers aan die reis, is het toch wel een beetje het verschil met Nederland, is het gemak waarmee daar mensen worden voorgesteld. Dus ik denk dat de meeste van de start-ups die inmiddels mee waren, verbaasd waren hoeveel contacten eruit gekomen zijn, hoeveel leads, hoeveel kansen. Maar is dat het gemak van Amerikanen in de omgang? Of? Nee, er is iets, zeker naar ondernemers toe, die wil je helpen. Dus, en dat zie je in de universiteit, want ook de mensen van de universiteit die mee waren gaan, die zeiden: het is ongelooflijk hoe snel je dus een contact krijgt bij een andere vakgroep. Of je krijgt contact bij een investeerder of bij een bedrijfsleven. Die zeggen van: oh, met jouw idee moet je met die en die en die praten. En waar ligt dat dan aan? Ik denk dat het in Nederland ook wel begint te komen. Je hebt heel veel van die co-work spaces waar startups bij elkaar komen. Mm-hmm. En daar helpen ze elkaar ook. Dan heeft iemand een programmeur nodig of een designer. En dan help je elkaar. Maar dat soort van die cultuur van elkaar helpen en wat gunnen. Mm-hmm. In plaats van in je eentje je eigen dingetje je te beschermen. Ja. Dat is echt de kracht van Silicon Valley. En ook als je kijkt hoe mensen hun verhaal pitchen. Dat is natuurlijk, daar begint het mee. Dit is iets wat heel erg tot de verbeelding spreekt. Maar als het een ingewikkelder verhaal is, is het zo dat ze daar verder zijn met hoe je het verkoopt, hoe je het onder de aandacht brengt? Dat we daar ook iets van kunnen leren in Nederland? Ja, ik denk dat Amerikanen vanaf de lagere school al op kratjes moeten staan en dan een verhaal moeten vertellen. Nou, ik weet er alles van, daarom zit ik hier. Weet je alles van. Zo eindig je dan, precies, met een talkshow. Ja, precies. Als je naar Nederland komt met Amerikanen, krijg je zo'n talkshow. Maar nee. Het kan allemaal. Ja. Living the dream. Maar dus dat leer je. Maar wat ook heel belangrijk is, is daar zit natuurlijk veel en veel meer ook venture capitalists en anderen. En ook in de opleiding, je hebt daar incubators en zo. Die leren je ook hoe je dit moet doen. En het is vooral, hoe leef je je in wie er achter de tafel zit? Als jij naar een klant pitcht, is wat anders dan dat jij naar een financier pitcht. En dan willen ze dat jij in die 3 minuten die je met zo'n persoon hebt, die andere persoon het gevoel kan geven: als die de deur uitloopt, dan ben ik hem kwijt. Daar moet ik in investeren, want die heeft een briljant nieuw idee. Die heeft, en dat is gewoon een fantastische ondernemer. Mm-hmm. Die gaat het groot maken. Ik moet erbij zijn. Ja. En wij zijn vaak veel tijd kwijt met het proces uit te leggen en zo. En dan is het, hebben we net zo'n beetje ingeleid. En dan is het al voorbij. En dan denk je, ja, maar wacht even, nu wil ik mijn verhaal kwijt. Nee, sorry, maar we hebben... Dan is het te laat. Dat is ook net als met een talkshow zo. Vandaar ook mijn laatste vraag nu. U heeft Elon Musk daar ontmoet. De baas van Tesla. Ja. De noordelijke provincies in Nederland willen dolgraag dat hij zijn fabriek in Europa, wat hij graag wil hebben, naar Nederland haalt. Heeft u een beetje gelobbyd voor Nederland bij hem? Nou, daar zijn ze nog helemaal niet aan toe. Die beslissing valt nog helemaal niet. Wat opmerkelijk is aan die man, is dat hij iedere keer zijn bedrijf inzet op zijn volgende model. Hij moet dus nu, van zijn volgende automodel moet hij 6 keer zoveel produceren als alle modellen die hij tot nu toe geproduceerd heeft. En voor hem, daar gaat dus ontzettend veel geld in en ontzettend veel visie. En hij zegt, dat is een existential bet. Dus het is, dat bedrijf wordt iedere keer weer ingezet. Dus die man die is bezig met 1 groot doel. En dat is om zo snel mogelijk goedkope auto's te produceren. Elektrische auto's voor de massa. Zodat je niet meer benzine hoeft te tanken. Ja. Dat is zijn visie. En wij zaten bij hem. Hij had niet zo heel veel tijd. Op de gang stond het vol met mensen. We hadden iets van 30 of 35 ingenieurs, allemaal met hun laptops. Stonden te wachten tot ze met Elon konden spreken, want het was dinsdag. En dinsdag spreekt hij dan is hij daar. Want hij heeft ook een raketbedrijf in Los Angeles. Maar dan zit hij daar in de buurt van San Francisco. En dan spreekt hij met zijn ingenieurs. Dan gaan ze hun problemen aan hem voorleggen. En dan spreekt hij dus over ingenieursproblemen. Dus hij is niet bezig alleen met een bedrijf te leiden, maar hij is echt een ingenieur en heeft een enorme visie. Dus dat is wel heel inspirerend. Ja. Dank u wel. Ja. Ferdinand, dank je wel. Ik dank al mijn gasten en ik dank u thuis voor het kijken. Zometeen het NOS Journaal. Heel graag tot morgen.
uitzending bijwonen? Dat kan. Ga dan naar jinek.kro-ncrv.nl.